Duurzaamheid. Waar staan we voor? De PvdA wil werken aan een betere wereld. Dat betekent goed zijn voor het milieu en zuinig met energie. Dit zal steeds belangrijker worden. De PvdA vindt dat zuinig zijn op milieu en zuinig zijn met energie heel goed mogelijk is. Ook dan kunnen we nog best wel luxe leven, maar misschien wel een beetje anders. Zuinig zijn op de natuur en het milieu kan vooral door gebruik te maken van nieuwe mogelijkheden. Je kunt zorgen voor minder afval door dingen op een slimme manier opnieuw te gebruiken. We kunnen nieuwe lampen gebruiken die minder energie kosten. Dat kost eerst even wat meer, maar later verdienen we dat terug. De PvdA wil graag dat alles zoveel mogelijk opnieuw gebruikt wordt. In 2020 willen we 16% van onze energie opwekken met schone energie. Daarnaast steken we extra geld in het ontwikkelen van nieuwe energiebronnen. Ook rijden bijvoorbeeld de bussen al vaak op schone energie. De overstap op schone energie kost eerst veel geld. Daarvoor heeft de PvdA 90 miljoen euro beschikbaar gesteld. De PvdA vindt dat er geen kernafval in de bodem moet worden bewaard. De PvdA vindt het gevaarlijk als er gas uit de grond wordt gehaald. Daar zijn we dus tegen. De PvdA wil dat we in Friesland in 2025 voor de helft voor onze eigen energie kunnen zorgen. Dat kan door windmolens, zonnecellen en nog andere manieren. Verder zetten we in op besparing van energie door bijvoorbeeld woningen goed te isoleren. De PvdA vindt het belangrijk aan te sluiten bij ideeën van de streek. Daarbij moet aandacht zijn voor natuur en landschap. Provincie en gemeente moeten samen de beste oplossing zoeken om schone energie op te wekken. Bewoners moeten de kans krijgen mee te doen aan de windmolens. Ze mogen er ook iets aan verdienen. Als er nieuwe windmolens komen, dan moeten er ook oude, kleinere molens opgeruimd worden. Wat gaan we precies doen? We vinden het opnieuw gebruiken van bijvoorbeeld verpakkingen belangrijk. We willen dat we niet meer energie gebruiken dan dat we ook zelf maken. Alle Friesen moeten 20% energie besparen. De provincie betaalt mee aan de maatregelen die daarvoor nodig zijn. We gaan 50 velden met zonnepanelen maken. We willen geen kernafval in de bodem en geen gevaarlijke gaswinning. De bussen en de veerboten moeten schone energie gaan gebruiken. Wij willen dat voor de verlichting van de wegen energiezuinige lampen worden gebruikt. Mensen moeten kunnen meedoen aan windmolenparken, oude molens moeten worden opgeruimd.